Hey mensen, welkom en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Map van een Kijker. Hoi Kaas, ik ben ChristimeNL, klik niet weg. Mijn vorige map was slecht, maar deze is beter. Vandaag krijg je 5 onderdelen quiz, puzzel, fight, blokjes springen. blokjes springen en doolhof. En nummer 5, lol. Oké, League of Legends, dus regels. Geen blokken breken, alleen als het er staat. Succes en veel plezier, druk op knop 1 voor onderdeel 1. Kan ik nog iets kapot maken? Hey, Timmy. dit is ongemakkelijk, want ik heb dus dit opgenomen. En dit is post-commentary. Jullie zien dus mij spelen en ik zie mij ook spelen. Maar ik speel niet. Ik weet dus al precies wat ik fout doe. Want dit doe ik fout, deze vraag. Dus ik weet het precies, want ik doe links, maar het is rechts. En dat vind ik stom. En ik vind ook die slimes irritant, maar die doe ik pas later uit. Nou, wat er is gebeurd, ik heb het opgenomen en mijn microfoon stond nog uit, omdat ik bezig was met iets opnemen voor mezelf. En dan neem ik mijn microfoon niet ermee op. En dan zeg maar een tv-programma, zodat ik het later terug kon kijken. Want dat tv-programma dan, dat zou dan niet meer gratis terug te kijken zijn. Dus dan neem ik het zelf op, zodat ik het wel gewoon zelf gratis kan terugkijken. In ieder geval, dat dus. En dan... Daarom was de microfoon er dus niet meer bij. En nu moet ik dus post-commentary. En dat betekent dat ik het zelf nu tegelijkertijd met jullie kijk. En dat ik dus... commentaar moet geven op wat ik weet wat ik al ga doen. En deze video duurt best wel eventjes. De beginnende map duurt 4,5 minuut. De andere duurt dus de rest van de video. 21 minuten, gok ik, zoiets. Maar dat eigenlijk maakt niet uit. Ze zijn allebei wel leuk. En dit is dus de eerste puzzel in deze map. En hier moet ik dus gaan lopen, activeren en dan springen. En soms dan wijs ik iets aan of zo, maar dan heb ik geen flauw idee wat ik eigenlijk zou zeggen. Of dan doe ik iets tussendoor, maar ik zal wel gewoon in grove lijnen uitleggen wat er nou is gebeurd en een beetje vertellen. hier moest ik mobs gaan verslaan, maar ze bleven zelf op de eigen pressure plate gaan staan. Dus ik denk dat het ook de bedoeling was. Toen de mobs dood waren, keek ik eventjes. Toen dacht ik van, hey, zal ik dit kapot maken? Dan komen we er geen meer uit. Kijk, jullie zien dus wat ik eerst deed. En ik geef dus commentaar op hoe dom ik eigenlijk was. En wat ik wist, hoe dom ik deed. Soms doe ik best wel dom. Hier zo probeer ik omhoog te gaan, maar er zitten barriers. Dus dat lukt ook niet. Daar kun je gewoon niet staan. Dus ik val telkens naar beneden. Wat een domme oen, denk ik dan. Maar ja, het parcours hier zo lukte wel. Goed. Ik viel niet. Toen was er een doolhof, dat was er ook nog, dus this way, kijk. Volgens mij zijn de opdrachten niet op volgorde. Hier zei ik ook iets heel doms, hier zei ik, oh, dit is een moeilijke doolhof. Maar toen kwam daar al gelijk de minecart. Thanks for play. Toen moest ik wachten. Raid me. Toen zei ik, ja, wel leuk, hahaha. Geef please een cijfer. Oh, een cijfer. Dat had ik niet gegeven. een 7. Ja, het is niet dat ik denk van, hey, goede map. Of, ja, wel goede map. Maar hij is heel erg kort. Hij zei ook van, hey, de vorige was van mij was slecht. Vind je die van nu leuker? Ik ben de vorige al vergeten, moet ik zeggen. Maar goed. De volgende map is deze map. Oorspronkelijk had deze meneer een stadion gemaakt, denk ik, want zo heette de wereld. De wereld heette stadion, maar goed, maakt ook weinig uit. Deze map zal ik voorlezen. Hallo Robin, welkom bij deze map. Je zit gevangen in een village, doe allerlei opdrachten om, en dat is met EI, om hier uit te komen. De bedoeling is dat je bij elke opdracht een blok krijgt. Deze moet je inleveren in een huisje. En als je alle blokken hebt, krijg je een pickaxe. Hiermee kun je door de poort breken. En heb je de map uitgespeeld. Good luck. Regels, geen blokken breken. Render distance op 10. Oh, shit. Dat staat volgens mij veel te hoog. Oh, nu staat het op 10. Wahahaha. Game mode 0. Oké, dan zal ik dat eventjes instellen. Ja, dit is echt heel dom. Want ik doe nu net of ik... Ja, weet je wat? Ik ga gewoon lekker zitten. Ik hoef niet te spelen. Dus ik ga gewoon lekker even ontspannen met mijn benen op mijn bureau. En toen wou ik even een screenshot nemen. Zodat dat ook in de thumbnail kon. Als dingetje. Dat zullen jullie vast wel een beetje herkennen. Maar dat mag. Jullie mogen dingen herkennen van mij. Toen gingen we naar survival. Dit vond ik ook een hele leuke onderdeel van de map. Omdat deze is niet zo heel erg bekend. En nu zie ik eventjes niet wat er in de map gebeurt. Want ik maak eventjes mijn bril schoon. Maar waarschijnlijk loop ik nu.
Ergens. Dit is ook de eerste keer dat ik dit doe. Die post-commentary. Of de tweede keer. Maar die eerste keer, dat zou dan heel lang geleden zijn. Ik kan me daar iets licht van herinneren. Maar dit gebeurt niet vaak. Want meestal als... Ik had wel eens eerder dat er... een map was mislukt. Maar toen had ik hem ook gewoon helemaal opnieuw opgenomen en zo. Of dat was geen map, maar dat was een aflevering van iets. Maar dat ben ik al helemaal vergeten. Dus zo groots zou dat niet geweest zijn, denk ik. Oh, dat boek. Shit. Er zat een boek, zie ik net. Ik moest het... Oh. Hopelijk heb je dat kunnen lezen. Het ging dus over dat ik... een red kleurstof moest pakken. Ik moest de blokjes pakken. Dan moest ik ervoor zorgen dat ik de obsidian kapot brak. Dat is een hokje waar ik nu langs loop en afvraag wat het is. Omdat ik het boek was vergeten. En eigenlijk moet ik dat doen door middel van dingen te craften en te organiseren. Je kent het allemaal wel. Of niet. Maakt er eigenlijk helemaal niks uit. En ja, mijn bril gaat een beetje... wordt niet echt schoon, zie ik. Het blijft wel vlekjes aan. Maar dat is altijd. Mijn bril krijg hem nooit schoon. Dat is heel irritant. Blijven altijd wel strepen of zo op. Dat is irritant, want dan kan ik nooit goed uit mijn doppen kijken. Of uit mijn glazen, eigenlijk. Is dat dan, hè? Ja. Hier zo was ik aan het rondlopen. Geen flauw idee wat er aan de hand was, maar... Ja, het is weekend. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ik vind altijd... Dan denk ik van, hey, het is weekend. Hier moet ik van genieten. Punt. En nu? Hoe ga ik nu genieten? Dan denk ik echt van, wat wil ik doen? Eigenlijk wat ik meestal in het weekend doe, is gewoon een beetje lui zijn. Maar ik weet altijd aan het einde van het weekend, dan denk ik bij mezelf van... Ah, wat heb ik weer weinig nuttigs gedaan. Ja, wat filmpjes gemaakt, maar voor de rest ook niks. Ik doe vooral... Series kijken, films. Ik heb seizoen 2 van Smeris heb ik opnieuw gekeken vandaag. Deze video komt waarschijnlijk maandag online, maar dat... Oké, en dan. Leuk. Maar goed, beste Robin, je zit in een dorpje, maar... Oh ja, toen ging ik het opnieuw lezen, omdat ik het niet meer snapte. Maar vanaf dit stuk zal ik doen wat de bedoeling was. En dat is in die cave waar ik ook net was. Die mineshaft zal ik dingen gaan doen, maar eerst hout hakken, want... Hier komt het gedeelte dat ik dingen ga craften. Ja. Ik weet nog hoe ik Minecraft ontdekte. Ik zat daar onder het eten. Zat ik daarover te praten bij ons thuis. Ik weet niet waarom. Helemaal niet interessant of zo. Maar ik had wat te vertellen. Dus dat is al zeldzaam genoeg. Ik zat onder het eten en ik zat te denken over hoe ontdekte ik juist Minecraft. Oh nee, wacht. Dat was omdat ik... Ik had het over dat ik iets anders ontdekte. En dat iets andere, dat was, The Sims. Want mijn ouders, die gaan op bezoek bij mensen, vanavond. En ze vroegen, ga je mee? En ik zei, nee, want bij die mensen, aardige mensen, ja hoor. Maar ik heb er gewoon niks te doen. Dat vind ik een verspilling van mijn zaterdagavond. Natuurlijk, een filmpje 2 keer maken, 1 keer opnemen en de tweede keer zelf erover praten. Is ook wel verspilling van je avond, maar op zich nog het waard, hè. Dat moet een YouTuber gewoon soms doen. Maar goed. Ja, dit. Ik kon dat gewoon steen niet omhakken, maar dit wel, de cobblestone. Dus dan moest ik dat huis weer afbreken, helaas. Niet helemaal gelukkig. Maar we hadden het over hoe ik de Sims ontdekte. Want mijn vader, helemaal het begin toen we daar op bezoek kwamen, mocht ik daar op de computer. Omdat dat het enige was wat ik daar kon doen. Maar toen was ik ook de leeftijd dat ik gewoon mee moest gaan op bezoek bij mensen. Toen was ik denk ik 7 of zo of 8. Dus toen ging ik mee op bezoek bij hen. En het was ook altijd, we gingen dan pas om 12:30 naar huis. Fucking moe dat ik was. De ene van de weinige keren dat ik fucking zeg. Maar ja, nu 2 keer in een zin. Maar altijd fucking moe. Drie. Maar dan in slaap vallen op de bank daar zo, op schoot van bij mijn moeder. Zo ging dat vroeger. En dan draagden ze me naar de auto en dan... Dat is raar. Dat heb je als kind, maar dat zul je later nooit meer hebben. Want ik viel daar dan op de bank in slaap. En ik werd wakker in mijn eigen bed. Gewoon 's ochtends. Magisch toch? Hoe kan dat? Je valt in slaap en je wordt weer... Oh, dat kan niet. Ik weet dan wel nog van tussendoor word ik wakker, want je wordt opgetild. Je moet in de auto gaan zitten, je gordel aandoen, maar dat...
Dat ging zo. Dat is toch lovely als je ouders gewoon. Ja, dat is een standaard iets. Maar eigenlijk, er is zoveel wat veel mensen hebben in Nederland, wat eigenlijk in de rest van de wereld best wel heel erg zeldzaam is. Maar de westerse landen zijn heel erg welvarend. Wat ik wil zeggen, dus. Dus dat we heel veel goede dingen hebben en zo. En dat we. Ik merk ook dat heel veel mensen in de westerse landen ook bang zijn dat het weggaat. Maar ja. Oh ja, hier ging ik kletsen met de villager op dit stukje. Maar dat is. Maar dat je gewoon in slaap valt op de bank en je wordt wakker. Bam. Helemaal. Het is speciaal. Ik vond dat magisch. En dat is dan toch mooi als je ouders je gewoon meedragen en in je bed leggen zonder te storen of zo. Ja, er zijn genoeg ouders, dat weet ik ook, die zouden gezegd hebben van. Ja, hier word maar wakker. Je gaat de auto in, heb gordel aan. Maar die doen dat dan gewoon voor. Dus ik weet niet. Ja, ik weet niet. Dat is leuk. Maar ik had het er dus over dat ik daar zo. Dan eerder op de avond, voordat ik in slaap viel, zou ik daar dan op de computer gaan. En op het begin had die meneer. Die heette Jos. Of die heet nog steeds Jos. Maar die had altijd een spelletje op de computer. Ja. Ik dacht altijd dat hij dat No Life speelde. Maar dat is een volwassen man. Hoe vaak No Life die een game? Moet je wel echt doen. Ja, dat zijn de YouTubers dan. Dat zijn volwassen mannen die no life gamen. Maar voor de rest. De meeste volwassen mannen die hebben werk en een leven. De rest heeft YouTube. Maar dat zijn er ook niet veel. Maar ik had het er dus over dat ik. Daar zo was dat spel. De Ship Simulator. Dus dan kon je varen in een bootje. Dat deed ik altijd. Maar toen op een gegeven moment had hij dat spel niet meer. Dat had hij gegeven aan een vriend van hem. En die vriend, ik weet niet wat het verder was, maar ik kon dat dus niet meer spelen daar. En toen zocht ik het maar uit. Niet dat hij zei van, ja, dat spel is weg, zoek het maar uit. Maar ja, dan moest ik gewoon iets op internet doen of zo, weet ik veel. Dus toen ging ik. Ik ging niet op internet. Nee. Ik ging The Sims, ontdekte ik. Ik ontdekte The Sims. Volgens, ja, dat was dan 2007, ja. Denk ik. Wacht hoor. Nee. Ik ontdekte de Sims niet. Ik ontdekte dat er meerdere versies van de Sims waren. Dat was het. De Sims ontdekte ik in de winkel in Axel. Dat is bij mij in de buurt. Dat is ook een naam op zich. Ook van een Belgische speler en iemand die ik ken. Maar Axel is een plaats in de buurt waar ik woon. Best, ja, ik weet niet wat is in de buurt. Maar daar was ik toen in de winkel en ik zag in de schappen. Ik was 7. Het was in 2007 in ieder geval. In de zomer, denk ik, zomervakantie. Zag ik Sims liggen. Sims? Simsalabim. Toveren. Interessant. Nee, dat dacht ik helemaal niet. Maar ik dacht van, hey mama, mag ik dat spel hebben? Zo gaat dat bij kinderen. Ja, dat is goed, mijn zoon. Nee, dat ging nooit zo. Het was meer zo van, nee. En dan ging ik zo van, ja, alsjeblieft. En echt, ja, oké dan. Want dan zei ik van, het kost maar zoveel euro. Als kind heb je geen flauw idee wat geld nou eigenlijk waard is. Oh ja, hier komt de quiz. Maar geniet maar van het beeld en van mijn verhaal. Ik lul wel gewoon door. Maar dan heb je geen flauw idee wat iets waard is. De echte waarde van het geld, dat leerde ik pas echt toen ik zelf ging werken bij de Albert Heijn. Dus dat is ook wel goed. Dat is wel goed geweest voor mij hoor. Denk ik. Want nu weet ik ook echt wat. Ja, toen was ik ook veel zuiniger geworden. Ik doe niet zo snel, geef ik geld uit. Alleen, ik ga er veel beter over nadenken. En op dat opzicht raad ik het wel aan om te gaan werken ergens. Maar, toen. Even kijken. Oh, we zijn op de helft van de video. Oké. Okay. Toen had ik de Sims ontdekt in die winkel. En ik had het gekregen, geïnstalleerd en ik ging dat spelen. Het was nog best wel moeilijk. Sims 1 was dat. Ik begon met de gewone Sims 1, Double Deluxe. Dat CD-doosje dat ligt bij mij. Ik zal het eens eventjes gaan pakken. Wacht, de kabel van mijn koptelefoon doet heel erg irritant. Kom op. Oh. Hier zo in een la. Klik. Ja. Deze doos is van. De Sims op vakantie. En die kocht ik daarbij. En daarbij kocht ik de Sims Double Deluxe. Maar die kan ik zo 1, 2, 3 niet vinden. Ik weet wel dat die hier ligt. Oh, daar. Ja, ik heb hem. Sims Double Deluxe. Dat waren de twee die ik toen kocht. Die 8 jaar geleden. Wauw.
Mooi. En daar werd ik al snel verslaafd aan de Sims. Maar daar had ik, bij dat huis van die mensen, had ik dus ook ontdekt dat er Sims 2 was. Want daar op het bureaublad zat. Ik moet even. Er zit een krul in mijn koptelefoon. Oh ja, er was iets leuks gebeurd bij de escapist. Maar dat kan ik dus niet meer overlullen. Maar het was wel grappig, want. Ja, oké, een bordje. Je zag het, als je oplet. Oké. Maar er waren dus Sims 2 versies. En dat opende een hele nieuwe wereld voor mij. Want toen wou ik gaan zeuren. Toen ging ik zeuren over voor de Sims 2. Maar. Au, shit, godverdomme. Nee, niet ook. Wat was het probleem? Bij de Sims 1. Oh, nou moet ik eventjes die DVD's weer eventjes terugpakken. Bij de Sims 1 is de minimaal leeftijd om het te spelen 7 jaar. Dat kon dus voor mij toen ik dat ontdekte, want ik was 7. Kom op, die kabel, die zit achter. Ik moet gewoon niet rondrijden op deze stoel. Maar, ik zit een rol partij door mijn kamer te houden. Maar dat was 7+, dat ging gewoon. Maar mijn moeder vond het niet goed dat ik op mijn 8e, toen ik de Sims 2 ontdekte, al de Sims 2 zou kopen. Omdat, ja, nee. Dat mag niet. Maar later op mijn 8e mocht het wel. Dus eigenlijk heel rebels. Ik speelde de Sims 2 al toen ik 8 was. God, terwijl eigenlijk moet je daar 12 voor zijn. Merk dat het. Toen was ik al zo'n stoere Bobby. Wat? Weet ik niks veel. En nog, om het nog erger te maken, hè. Want voor de Sims 3 moest je ook 12 zijn. En die kocht ik ook al in 2009. Kijk. Zo, godverdomme. Dat lukte me gewoon, hè. Maar na heel veel zeuren, hoor. Ook Minecraft heb ik ook pas gekocht na heel veel zeuren bij mijn moeder. Want Minecraft wou ik ook heel graag hebben toen. En toen had ik alleen maar de Pocket Edition. En ik kocht. De Pocket Edition ontdekte ik op dezelfde moment dat die werd gereleased. Maar niet omdat die werd gereleased. Dus dat is heel raar, maar. Ik ontdekte Pocket Edition en toen zag ik van, oh, die was ook vandaag uitgekomen. Kopen. En dat was wel leuk, maar je kon er nog heel weinig. Dus ik wou de PC-versie ook omdat ik zag dat er iemand filmpjes maakte. Die volgde ik heel erg, die serie. Pyro Puncher, waarschijnlijk hadden ze over verteld. Die Minecraft-serie, die volgde ik heel erg. En ik wou ook. Let's Plays gaan maken. Ik wou. Fucking, daar is hij weer. Fucking graag. Fucking graag. Maar echt fucking graag. Wou ik Minecraft spelen, daarbij praten en op YouTube zetten. Echt fucking graag. En dan spreek ik over begin 2012. En dat kon echt niet. Dat kon toen niet. Dat echt bijna hartbrekend dat dat niet kon. Want ik wou dat echt fucking graag. Zie waar we nu zitten. Met 6000 abonnees. Afgerond op 6000. Afgerond op 10.000 heb ik er 10.000. Is ook slecht van. Oh ja, afgerond op 11.000 heb ik 11.000 abonnees. Oké. Dus, waar was ik? Dat wou ik heel graag. Maar ik had nog maar net een laptop die. Ik had een laptop die nog maar net internet kon runnen. Dat is erg als je dat hebt. Nou, op zich, het is een laptop. Maar je kunt er echt niks op. Minecraft kon ik 1 minuut spelen, toen viel het uit. Jammer. Mijn opa en oma hadden een PC waar ik Minecraft op kon spelen. 20 frames per second. Dat was voor mij zeker voldoende. Want ik wou het zo graag spelen. Toen had ik nog een cracked versie. Voor 3 maandjes had ik die, toen kocht ik het, want toen wou ik ook multiplayer gaan spelen. En ik respecteerde ook wel de makers van Minecraft, dus ik wou het wel kopen. Niet dat denk ik achteraf pas hoor. Het is niet dat ik toen dacht van, ja, die makers, die respecteer ik. Maar nee, maar het is goed dat ik dat heb gekocht, want gewoon uit respect voor de makers. Die moeten er wel iets aan verdienen, want ze verdienen bijna niks door Minecraft. Niemand die dat koopt ook. Maar ik had toen een paar maandjes cracked en dat mag natuurlijk niet, maar ik wou het fucking graag spelen. Maar dat is. Oh ja, dit was trouwens een stadion waar ik iets over zei, dat het mooi was en zo. Ja. Maar goed, dat dus. Toen zei ik iets over het veld hier zo.
Maar ik wou heel graag die serie hebben. En volgens mij toen ging mijn ouders, die hadden een laptop gekocht. Maar die hebben ze nu nog steeds trouwens. En dat was eigenlijk voor hunzelf. Maar ik zat er ook voornamelijk heel veel op te spelen. Want normaal, ik zou dus naar mijn opa en oma moeten gaan om Minecraft te kunnen spelen. Ik zat daar dus echt fucking vaak. Oh, dat is echt erg om zo vaak fucking. Maar ik zat daar dus echt fucking vaag. Vaag. Vaak zat ik daar Minecraft te spelen. Gewoon omdat het thuis niet kon. En mijn ouders snapten het. Mijn opa en oma snapten het ook, man. Die vonden het tegelijk ook heel gezellig dat ik daar gewoon kwam slapen heel vaak en lang. Elke weekend ging ik daar slapen, want in de week kon ik geen Minecraft spelen. Helaas. Maar goed. Op den duur, het ging allemaal beter hoor, anders zat ik hier ook niet. Maar, oh, je vroeg me af waarom de koeien prank heten. En toen kreeg mijn ouders laptop, toen ging ik daarop spelen en ik kon daar ook op opnemen. Die video's staan nog op YouTube, op mijn tweede account, op privé. Niet op mijn tweede account, maar op mijn allereerste account, die niet veel mensen kennen, maar gelukkig. Ook alsjeblieft niet nieuwsgierig worden, want ik ga hem niet vertellen. Je moet het maar ontdekken. Ook niet vertellen als je het al weet. Dus hou het geheim alsjeblieft. Maar je zult het even goed niet vinden, want het enige wat erop dat RobinDB99, oké? Zo heet het, ja. En de enige video's die erop staan zijn volgens mij Superfiets, Super Stop Motion Movie en Robin gaat weer los. En dat is een leuk filmpje. Dat is tje tje. Toen ging er een soort van kleine parodie op het rappen van tegenwoordig, weet ik veel. Geen flauw idee wat het was. Maar mijn neefje Colin deed de beat. En dan deed ik zo raar dansen en dan deden we daar een effectje over. Dat was het. Dat was het niveau van mijn filmpjes. 5 jaar geleden. Of nee, 4 was het. Met fotobooth gemaakt op de Mac. Hier bleef ik schieten terwijl ik al lang vooruit kon rijden. Maar, dat is die afleveringen. Die zijn heel slecht. Die wil je ook gewoon niet zien. Die zijn echt heel slecht. Maar, toen. Mijn opa en oma kochten een nieuwe PC. Die echt voor geen meter Minecraft aan kan. Het is dat je het weet. Mijn opa en oma kochten een nieuwe PC. En wat gebeurde er? Ik kreeg hun oude PC. Fantastisch was dat. Echt van werkelijk fantastisch. Zonder die PC had ik nu de geweldige kaas niet gehad. Dus als zij die PC mij niet hadden gegeven, dan zou ik hier nu niet zitten. Ja, wel waarschijnlijk hier zitten, maar waarschijnlijk zou ik dan schilderen of zo, weet ik veel. Maar dan minder bekend. Maar dan zouden jullie wel iets anders zitten te doen ook. Maar goed. Een ander filmpje waarschijnlijk. Waarschijnlijk iets van iJordi of zo. Waardeloos. Toen kreeg ik die PC en toen ging ik dus ook YouTube meer doen met filmpjes maken. Maar wat ik wel toen had, is mijn microfoon die was heel slecht. Software ging wel, maar mijn FPS was ook heel laag. Maar het filmpjes maken, het principe was er. En daar was ik al heel erg gelukkig om. Vanaf toen ging het gewoon verbeteren. Vanaf Valentijnsdag 2014 heb ik een nieuwe PC die hier zo bij mij staat. Die ging ook goed. FPS was niet perfect, was wel een heel stuk beter. En toen begon ik ook met opreis met Robin op die PC. Wel iets later dan dat ik de PC ook had, maar toen begon ik met opreis met Robin. En dat was ook een flinke verbetering voor mijn kanaal, die serie. Ik vind het wel jammer dat tegenwoordig minder populair is. Opreis met Robin. Wel populairder dan vroeger, natuurlijk, maar ik vind dat wel een van de. Ja, dat kan ik zelf niet zeggen. Het gaat natuurlijk om wat de kijkers ervan vinden. Ik ga er niks meer over zeggen, maar nu zijn we hier. En eigenlijk, het is heel raar om te beseffen dat wat je 3 jaar geleden fucking graag wou, dat je dat nu hebt. En ook goed. Ik heb nu gewoon deze video die ik gok. Ja, ik gok niks, want het is niet absoluut, maar. Er zijn genoeg kijkers voor deze video. Ik ben er heel erg tevreden mee. En dat is iets waar ik gewoon 3,5 jaar was het geleden over kon dromen. En echt een moord voor zou plegen. Omdat ik. Niet dat ik dat heb gedaan, maar
Ik zou het gekund hebben, snap je? Maar dat is gewoon omdat ik een cruel persoon ben. Grappie. Grappie, vriendjes. Grappie. Oh, hier val ik in de lava. Wat ik heel irritant vind. En daar rush ik hem om game mode in te typen. Maar de video is bijna klaar, denk ik, hè? Ja, hij gaat nog heel eventjes door. Maar hij is bijna klaar. Dan heb ik eigenlijk weinig meer over te vertellen. Dat was mijn verhaal over hoe ik The Sims ontdekte. En dus ook Minecraft. Oh ja, hoe ik Minecraft ontdekte, dat was omdat ik op de bank zat. En ik dacht, hé, wat is Minecraft nou eigenlijk? Ik hoorde het voorbij komen. Maar, zal ik de verhaal beginnen? Ik ga het heel snel doen. Ik hoorde het voorbij komen, toen zag ik de video Pyropuncher. Toen ging ik die serie volgen, toen ging ik het ontdekken. Ik wou het ook kopen. En ik ontdekte het ook, ik weet niet meer precies wat er eerder kwam. Omdat Colin, mijn neefje, het speelde. En die had een oude versie van Minecraft, zat te spelen. Goed zo, je hebt de map uitgespeeld. Dat moet met een D. Ik hoop dat je hem leuk vond. Droog einde. Droog einde. Zacht een droog einde. PS, ik heb 1,6 dagen playing time in deze map. Nou, ik heb er 20,93 minuten. Ho, ho, ho. Oké. Okay. Jongens, hopelijk vond je deze video leuk. Ja, toch nog met de postcommentary. Ik vond het wel echt een lulverhaal. Niet het zelfstandige naamwoord, maar het werkwoord. Ik heb echt flink kunnen praten. Maar goed. Jongens, hopelijk vond je deze video leuk. Laat me eens wel abonneren. Tot de volgende keer. En doei!